Nou, ik kan wel zien wat er van zijn staal opbouwt dat alles erom is. Er is niks meer wat je leeft. Het is, het is een groot stuk ijzer eigenlijk. Je er beest niet te zetten. Normaal is hier al wel gezellig eigenlijk. Ja, en nou even niet meer. Nee, er is niks meer. Stil is het nou in de beide stallen van Dijkstra. Dat wie kwartlien wel oors. Een bedrijf met 48.000 hin, waarvan 16.000 biologisch en 22.000 vrije uitloop. In die laatste stal ging het mis. 3 weken ronden een stikker wat hin er net goed bij. Die zitten een beetje in elkaar. En we nemen dat meestal sliters. Dat zijn beesten waar wij aan zorgen, die binnen een week, dan ben die geen idee. Maar hier in jouw tunnel niet te gaan, dit kan wel eens foute boel wezen. Ik giet alles een keer tocht, maar net echt. Maar uit onderzoek die blikken dat het ging om vogelgriep. Een milde vorm, dat wel, maar een die het veroorzaken kan in een dierlijke variant. Het hele bedrijf moest rommen worden. Nou, het is een complete invasie. Er zijn wel 40, 50 mensen kwamen hier het hier op. Vrachtauto's. Al je lenten, alles waar zaten. Het zijn al verschillende instanties die van alles weten moesten. Ja, elk weet niet een grote gekkenboel. Dijkstra hier nog te hopen dat de hin in zijn biologische stal in Libben blijven mochten. Want die waren nog maar 12 weken oud en zoen. Maar de Voedsel- en Warenautoriteit wie onverbiddelijk. Nou, de stal die werd helemaal hermetisch afsluiten, alles wordt aangeplakt. En dan met CO2 werd het vergassen. Ja. Daar win je bewust net bij? Nee, daar wil ik helemaal net bij wijzen, want dat is iets wat een boer helemaal net zien wil, dat zijn beest namaken worden. Nee, dat kan de bedoeling net wijzen. En ik wie al waarschuwen door een collega die zei, doe dat niet. Want dat wil je niet zien. Nou inderdaad, dat was ik net zien. Had die hele vlier, alles je bezaaid lijkt met de beesten, dat is een drama. Ja, dat is gewoon een drama. Intussen is het bedrijf weer vrijjoen en mij elke niet op het hiem. Er wordt op dit stuit drok skeer maken. Drie scherburger. In november komen de nijen hin. Dan rol hier weer 40.000 aaien dijzoer hinnen en is overal weer gekakeld te jaren.